De Kom erbij maand, die is deze mannen namelijk in de gemeente Noord-Friesland. Een mannen die in teken staan maat om gezellige momenten te beleven en mensen te moetjen. Er binnen verschillende activiteiten bij Noord-bracht onder één naam. En dit hier is dat, onder één thema. En dit hier is dat Meienoir op paard. Verschillende maatschappelijke en sociale instellingen werken hier om mij. De gemeente zelfs is echt belutsen. En over het hoe en waarom van deze mannen praat ik met wethouder Liesbeth Vellinga. Officieel wethouder van het Sociaal Domein en Onderwijs. Welkom mevrouw Vellinga. Ja, goeiemiddag. Ja, goeiemiddag. Ik zie een soort bekende organisaties staan die het al in mij doen. Yveske, de buurtkamer, Open Strijden, dan kunnen we nog wel even teruggaan. Waarom dan San Mannen? Want zij binnen zelfs als instelling ook al actief. Waarom dan San Mannen erdoorheen? Nou, ik denk dat het is nou de night van het hier. Het is denk heel mistig, maar de simmer is voorbij. Het wordt donker, je bent meer in huis. Het is een maand dat meer mensen zeggen, ik ben wat eenzaam vielen, dat ik ben wat overtier ziekje maat en wat meer, een stukje meer gezelligheid. Ja. En wie huis gemeente dacht van, we maken er een kom erbij maanden van, om gewoon eens eventjes voor het voortlicht te brengen. Weet iedereen eigenlijk wel wat er al te dwaan is in onze gemeente? Want er is voor elk wat wil, zo ik wel zeggen, van jong en oud, van mensen die creatief binnen, die muzikaal binnen, of daar helemaal niks meer hebben, maar gewoon een stukje gezelligheid ziekje. Er is een hele protte te dwaan, altijd al. En deze maand nemen we er even extra, wil we het even beklamen van, weet je wel wat er al hier is? En daar even extra de nadruk op lezen. En wie dat een trigger voor je hem dan, omdat je ook zijn van, weet iedereen wel wat er eigenlijk al is? Is er nog een groep die net bereikt is? Oh, altijd. Ik denk dat mensen net heel weten wat er al je voor bijzondere dingen organiseren we in onze gemeente. Heel vaak door vrijwilligers, maar ik krijg ik al een aantal professionele organisaties, maar er is, maas, medius, jongs, oerel is wat het waan. Verleden week ga ik bijvoorbeeld in Kalmer Pomp geweest. Nou, daar ben ze bezig met zo'n ouder worden. Maar ook wat koffie drinken en een beetje een activiteit op sportgebied, maar ook een spreker erbij. Juist Rionne weer een disco van mensen met verstandelijke beperking. Maar er is ook gewoon de buurtkamer. Er zijn mensen die het horen van sporten. Voor jongeren is er van alles te dwaan. Voor mantelzorgers. Je kent ze heel wies haast net bedenken. Oorlog is wel wat voor. Maar vaak weten mensen het net. En er is vast altijd wat bij je past. Ja. Nou lijkt het dat de gemeente daar een prominente rol in had. Dat je zit van dat moet een centraal iets worden. Kom een bijmaand. Nemen we dat dan. Wat draagt de gemeente hier dan praktisch om bij? Of is het financieel? Wat doet de gemeente hier om? Nou, een hele protte van deze initiatieven die we subsidieerd door de gemeente. Ik denk dat het echt goed is dat mensen weten van, ik zou wel eens ergens zo meid van willen, maar ik heb wat een krappe beurs en dat beperkt me. Nou, daar ren je net mij te keep. Nee. Dat hoeft ik net. Maar ik denk dat het echt goed is dat mensen weten van, dat er een hele protte mogelijkheden binnen in de gemeente, dat je daar wat van onvregen kennen. Er is een volwassen sport- en cultuurfonds. Maar daar kun je op de website voor melden om daar eens even op te scannen. Wat denk je nou van, ik ben helemaal net zo digitaal handig. Je mag altijd bellen, je mag Yveske wel wezen, maar ik gewoon maar de gemeente. Ja. We kunnen daar ook verder mee helpen, want wij vinden wel dat er voor elk niet een gelegenheid wezen moet. Als je wil, dat je mij dan kennen. Ja. Om welke activiteiten ik maak. En dan moet de beurs net een beperking in wezen. En je lichamelijke misschien beperking ook net. Want we gaan breed ombad. Ja. Wat is het doel dan uiteindelijk van de gemeente? Ja, eigenlijk ga je er al heel ander op doen. Dat is dus meer mensen erbij beloeken? Of ja, meer mensen erbij beloeken en niks maat. Maar er is een hele protte mogelijk. En als je in een huis zit, en dat zeg ik deze tijd van het jaar, is ik meer, zeker maar deze trieste periode die er wat omkomt. Je maakt zit in een huis wel gezellig, maar als je alleen nog bent, alleen is maar alleen. Ja. En soms heb ik gewoon wat behoefte aan. Even een praatje. Het hoeft net, je hebt geen te wezen. Soms heb ik gewoon behoefte. Ik wil wel een eindje te keuren in mij in. Of ik ga een partner die te ziek is. Ik wil er wel eens even tussenuit. Dat hield ik van jeugd. Het is voor oud en jong. Mentale songs dat je erin kan praten. Maar dat had Skoflin recent nog in het Nijswest. Dat er meer verantwoordelijkheid voor naar de gemeente komt. Hè? Ja, daar komt ook meer geld beschikbaar vanuit het Rijk. Kwartlien had je er zitten. Begin september hebben we extra aandacht vregen van mensen die hunzelf te kwad doorgaan, nijbesteden daarin. Maar mentale songs, dat trekt dus alle keer. Oud, jong, riek, erem, in het dorp en in de stad.
Dat kan elke keer een oer komen. Ja. En een stuk licht daarin brengen. In die toch wel donkere gedachten wat je dan soms in zitten. Dat kan soms heel makkelijk wezen. En dan hoef je het er net hier zo te hebben. Maar de zin nemen verzetten. Ja. Even naar boeten. Even mijn oren meesken. Maar je dwarpsgenoten. Ja. Het praatje kan dan helpen. De hand op de schouder. De vraag wat ik op televisie momenteel zeg. Hoe gaat het met die? Ja. En dan nog een keer vragen. Hoe gaat het nou echt? Dat is dan heel wichtig. Ja, dat is heel wichtig. En het hoeft net altijd diepgaand te wijzen. Het is ook heel leegdrempelig. Nou, je denken van de activiteiten in de bibliotheek. Een hele proto hoef je net voorop te gaan. Je hoeft je nergens voor te verantwoorden. Nee. Maar kom eruit. Kom erbij. Je had al een aantal dingen naam nou inderdaad bibliotheek. Het is een AVJ'er die wij zeggen. Maar Ja. alle activiteiten. Ik vind het knap hoe we het er al hier op krijgen. Maar wat springt er nou uit? Dus van, nou, dat vind ik echt wel superleuk. Zonder oren activiteiten ondergeschikte meisjes. Maar wat springt er uit van activiteiten waar het meestal mij van kennen? Ja, zie, dat hing het heel betaald van de interesse van mensen. Ja. Maar van mezelf persoonlijk. Na je week zaterdag, sneun van de klaaikluid. Ja, ja. Dan hebben we extra omdenken van de mantelzorger. Nou, en die ben rijk, oud en jong, rekeneren. Maar dat is ik vaak een groep die zich net verenigt in. Nou, ik zit bij de mantelzorgers. Want mantelzorgen, dat doe je al keer alleenig. En daar heb ik altijd een hele grote bewondering voor. Want je wordt een hele grote tocht om de oor. Ja. Ouders van ben van ouders, maar ook een hele grote bormeester die het om elkaar denken. De warmsgenoten die het wordt van elkaar doen. En 1 keer per jaar, volgens mij is het 10 november de dag van de mantelzorger. En dan na je week om deze tijd, dan willen we daar ook als gemeente, maar de gemeente daar met heel extra aandacht doen besteden. Krijg je meestal ook een mantelzorgpresentje. Ja. Ik om daar een stuk waardering voor u te spreken. Want dat zijn de stille helden achter de schermen. 100%, ja, heel eens. Een van de namen die ik vaak voorbij komt de laatste tijd. En ik in het bijzonder in Nijs is het programma De Groen. Een nijpende wiekcentrum in de Hoedemakerspolder in Dokkum. Wat voor rol moet die locatie invullen gaan? Nou, die locatie die vult al een hele mooie rol in. En die wil dat graag ik nog wat verder uitbreiden. We hadden verleden week als college in de Westerburg bezitten. Daar zijn hele culturele activiteiten, muzikale activiteiten al. Maar het is de oude Groen van Prinsterus kwallen. Ja. In die buurt willen ze graag een grotere rol spelen. En nou, daar is bijvoorbeeld ook de groen regenboog. Of de regenbooggroen. Dat is ik van jongeren uit de regenbooggemeenschap. Die het elkaar daar fine kennen. Cedrana is daar. Dat is de op WNC Media titel. De huiskamer van de nieuwe Dokkumers. Ja. Dat is maar meestal mijn oren achtergrond. Ja. En zij hebben nou sinds kwaad ik daar een jeugdhonk. Wat alle waarsjes en alle tongjes iepen is. West die ik zonder dat die ervoor opjaan hoe ze gewoon hinnekerst. En haast behoefte aan een praatje, was een speeltje, dat was prima. Maar denk ik wil er even lekker onderuit hangen. Ik wil er een boek lezen, waar we even gamen. Kan ik? Als ik gewoon behoefte had aan een stukje gezelligheid, kom erbij. Ja. Hoe is net uit te lezen waarom als de komst? Vrij toegankelijk. Nou, en dat het leegdrompelige, dat geldt eigenlijk voor alle activiteiten in deze kom erbij maand. Kom erbij. Ja. Let die net weer horen. Stap erbij. Het kan een stukje jacht in het leven brengen. Een stukje gezelligheid hebben we al een keer op het tijd nodig. Nou, ik denk dat we de uitnodiging goed kunnen deel zetten. Het is leegdrompelig, dat is in ieder geval de kern. Kom er gewoon inderdaad bij. Was daar meer weten dan kist absoluut naar de website van Yveske Wolwijs. Want daar staat het alles op. Het is te volle om het nou alweer op te nemen. Want het is een AVJ'er echt. Dat in elke hoek een activiteit zit. Maar het is een prutte. Ik herhalende activiteiten. Best keer op keer elke week op de hinnekist. Het is net alleen nog in november. De activiteiten gaan het hele jaar terug. En door de hele gemeente. Mike, jou tegen danken voor de taaljochting. En na je week gooi je daar dan denk ik even heen of hij nog ooractiviteiten weer. Nee, na je week dan zit ik bij het deel van de mantelzorgcomplimenten. Ja. En nu zijn mantelzorgers even extra in het zonnetje zetten. Want dat gaan ze echt wat zinnen. Volle plezier daarbij. Want ik denk dat het een mooie actie is om te doen door die mensen even in het centje te zetten. Ja. Liesbeth Vellinga, wethouder uit Noord-Friesland. Dank u wel.